liever niet. Maar ik doe het toch. En Bart, wat laat ik na? We hebben een doorloop, noemen ze dat, van ons theaterstuk. En vooral in het technische doorloop vandaag. Voor het eerst ook in de zaal waar we gaan spelen. Dus het is een toneelrepetitie en dan nu wel echt hoe we over de volgende week de première hebben en de tweede voorstelling. Ja. Volgende week vrijdag 5 juli en zaterdag 6 juli is de voorstelling. Vrijdagavond is de première hier in de Ace in Roermond. We staan nu aan het punt om een doorloop te doen. Dus echt dat je denkt, oké, we gaan het nu eens helemaal achter elkaar doen. Het wordt voor hen wel helder, oké, dit is het. Ja, we hebben een aantal volle dagen al steeds de toneelrepetitie gehad van het stuk. Gans in het begin eerst kennismaking. En waarom wil ze aan dit stuk meedoen? Dus een stukje vanuit zichzelf verteld. En toen... Daarna is heel geleidelijk aan in de vorm van opdrachten van onze theatermaker en de muziekdocent zijn we aan de slag gegaan. En ja, in het begin wordt nog allemaal zoeken naar tekst en eigen tekst. Want er was niks klaar. Er is geen script of zo. Dus vanaf de eerste repetitie zeg maar, hebben we het helemaal moeten opbouwen. En in het begin kreeg ze opdrachten van doen maar in 10 minuten niks. Nou, dat was al lastig genoeg. En geleidelijk aan heeft het steeds meer vorm gekregen, doordat er toch scènes ontstaan zijn die de theatermaker vindt dat er Ruud en Bart, zal ik maar even noemen, voor de handigheid, vind je dat het echt een schoon moment in het stuk in blijven. Wat is een soort logica in dit universum van een binnenwereld van een mens? Een onstuimige, zachte binnenwereld, want dat is waar het over gaat. Wat is hier een lijn in? Ik heb dat gepresenteerd aan hen, er zit dus heel veel materiaal van hen ook in. En dan zie je, en dat is altijd heel interessant met welke doelgroep je ook werkt, zie je eigenlijk, dan komt er verwarring. Oké. En dan wordt het echt, opeens komt die onbevangenheid in een kader terecht. En dat is heel interessant en dat begrijpen ze nu. Maar er is best wel wat verwarring ook geweest, waarin ze ook een soort ding met zichzelf zijn aangegaan, wat dat dan ook is. Omgaan met het niet weten. Wat is mijn houvast, vroegen ze ook. Ja, dat is jezelf en het materiaal wat we hebben. En daarin hebben ze wel, en daarin vind ik dit project al geslaagd, hun grenzen ieder al echt verlegd. Ja. Vorige week moesten we op een gegeven moment een wandeling maken. Kijk maar wie ze dicht bezig hield onder die wandeling. Door middel van foto's of misschien een video-opnametje of interviewt ze eens in de stad. Om duidelijk te krijgen van hoe gaat dit stuk over voor onszelf en wie staan we er zelf in. Voor mij is het wel nu. Ja, ik ben dit soort theater maken eigenlijk nauwelijks gewend. Ik ben op dit moment even bezig om een tekst om te gooien nog. En er zullen dingetjes blijven veranderen de dag voor de première. Maar de inhoud, het gaat over hun binnenwereld die ze delen met jullie, degene die komen kijken. En waarin ze eigenlijk zeggen, leef aandachtig. Dat is wat ze echt communiceren. Er is geen verhaal. Dat moeten we gaan maken. Ja, het is best wel spannend en durf ik dat. En ja, hoe kom je bij jou? Ja, we hebben hem helemaal kunnen doen. Ik ben wel over drempels hergegaan en ik ben ook mijn grens tegengekomen. Omdat het toch veel vergt vanuit zichzelf. Het is een proces wat zich ook bij zichzelf terugwerpt. Ook qua tekst, maar ook qua bezig zijn. Van wie vind ik dit, durf ik dit te doen en wat laat ik zien en wie laat ik dit zien. En ben ik mezelf en ben ik een persoon in het leven die zichzelf is. En het zijn toch allemaal levensvragen ook. Dat maakt het interessant, maar ook heel spannend. En ja, ook een beetje akelig. Ja, en brengt emoties, heftig, precies. Brengt emoties met.
we hebben vandaag een ganse dag hier de repetitie en vanaf dinsdag. Ze vertoeden met zaterdag. Ja, werd dit dus woonkamer. Ja, dus iedere dag repeteren en ja, vrijdag dan de première. En zaterdag de tweede uitvoering en hopelijk, het staat eigenlijk al vast, bij Cultura Nova. In Heerlen gaan we dan in augustus nog 2 dagen ook spelen. En ja, is het natuurlijk ook heerlijk als je daar zo intensief mee bezig bent geweest, om dan toch ook te kunnen spelen. Daar kijken we wel naar uit.